die erbij komen. Wijzigen. Heeft eigenlijk in principe is bijna gewoon een kopie van document toevoegen. Met uitzondering van dat hier dan al bepaalde metadata staat. Plus door wie het eerst is aangemaakt en de creatiedatum. En dat je kan zien van wie heeft het gewijzigd en wanneer is het gewijzigd. Je kan hier niet zomaar het document verwijderen. Je moet echt een vervangend bestand toevoegen. Dus het is niet hier dat je even iets weg kan halen en dan op wijzigingen opslaan drukt. En het is document is weg. Dus het moet zo werken dat er altijd een vervangend bestand is. Kijken, annuleren. En als laatste, als je dan, wat we ook hebben gaan toevoegen, is dan, je hebt al die metadata en wanneer krijg je te zien. En dat is gewoon als je op het documentnaam zelf klikt. Dan komt hier gewoon een overzicht van het document te staan. Kun je downloaden, kun je wijzigen. Kun je al die functionaliteit die ook in de tabel staat, maar ook met alle metadata van het document zelf. En dat is in principe wat we gaan toevoegen, dit increment. Komend increment, ja. Ja. Mooi. That's it. Ik heb één vraagje over die vertrouwelijkheid optie. Ja. Want je hebt daar een drop-down voor gebruikt. Hoeveel opties zitten daaronder eigenlijk? 2. Vertrouwelijk en strikt vertrouwelijk. Oh, oké. Okay. En die termen vertrouwelijk, strikt vertrouwelijk, dat is dat komt puur, want we mogen niet term niet vertrouwelijk geven, want alles wat hier binnen is, is in een bepaalde opzicht vertrouwelijk. En ja. Yeah. Dus, als je zeg maar 2 opties hebt, is er in de toolkit, is er dan zeg maar aangegeven of je daar een drop-down of radio buttons of weet ik veel voor moet gebruiken? Nee, er is geen leidraad eigenlijk op. Okay. Want jij zegt misschien gewoon radio buttons gebruiken om... Als je maar uitkomt... klein aantal dingen kan kiezen, dus weet ik veel, maximaal 4 of zo. Dan het scheelt weer een klik en het is direct duidelijk wat de opties zijn. Dat is een goed punt. Ik ga de ontwerp wel even maken en kijken of dat beter werkt. Oh ja, die heb ik hier niet in staan. De reden daarvoor is, omdat je, als je hierop klikt, die is nou niet actief hier, dan heb je gebruikers autoriseren. En dan kun je in de regel aan gaan passen. Bijvoorbeeld als ga je naar een nieuw scherm, autorisatie. En dan kun je daar ook weer met een drop-down. Dus ik heb daar een beetje van overgenomen, dat patroon. Maar ik ga gewoon even bij het document toevoegen, kijken wat het meest logisch is. Ik denk dat jouw optie eigenlijk best wel valide is. Ja. Ja. Oké. Okay. Top. In geheel vind ik het er mooi uitzien, Michiel. Ja. Nou, prima. Kom maar krachtig. Er zijn weinig mensen. Ja, zo. Het is niet de eerste keer bij meerdere andere dingen was dat ook. Ja. Wat mij opvalt, zijn een aantal rijkspartijen die roepen dat ze de gebruikstoepassing heel hard nodig hebben. Er wordt nu gepusht om de gebruikstoepassing zo snel mogelijk live te brengen in PI18. Daarvan heb ik gezegd, van, ja, er moeten nog wel een paar dingetjes gebeuren voordat we dat kunnen doen. De belangstelling is heel beperkt. Ja. Want ik zie Chris Boeien en Chris... Ik denk dat dat komt omdat de andere nog maar net afgelopen is. Dat iedereen nog koffie aan het halen is. Ja, ik weet niet, is het idee om gewoon heel even nog een paar minuutjes te wachten? Kijk, ja, anders wachten we nog even. Dan kun je nog een keer vertellen misschien, Michiel. Kijk, we waren net klaar. Ze stromen ineens toe. Dat, ik denk dat Chris gelijk had. Okay. Ja. Oké, okay, nee, in ieder geval bedankt. Dan heb je net je generale repetitie gehad, Michiel. Ja. Ah ja. Nou, hoe lang voor ronde 2 of de tongenen die zie ik staan.
welke club is hij? Tom Gehner zit in het aansluitteam, is onze wiegenkoppeling expert. Oké, ja, dankjewel. Correct. Ik zie Maarten Verschouwen aanschuiven. Ja, goedemorgen. Hans Dekkers. Peter van Veen. Dat schuift inderdaad wel wat aan. Maar het is allemaal wel programma gerelateerd, zie ik. Goedemorgen, ik kom net vanuit de gebruikerstoepassingen. Ja, we doen nu gewoon een tweede run, want het is allemaal, we kunnen het vrij kort en krachtig houden allemaal. Dus. Zal ik maar weer beginnen, Nico? Ja, begin maar. Ja. Betreffende samenwerken gaan we de functionaliteit om documenten uitbreiden. Wat we op dit moment hebben is dat we een document kunnen toevoegen. Er is geen metadata, er komt gewoon een second schermpje omhoog en dan klik je op een, het bestand dat je wilt toevoegen. En deze wordt dan toegevoegd aan de samenwerkingsruimte. Deze kun je vervolgens ook downloaden en je kan ook autoriseren op documentenniveau. Wat betekent je kan specifieke rechten toewijzen aan een ketenpartner. Als je wil zeggen van ik wil deze ketenpartner leesrechten geven of helemaal geen toegang. Of juist ook lees- en wijzigrechten. Wat ons brengt op wat we in P18 gaan ontwikkelen voor de samenwerkingsruimte. En dat betekent dat we een document gaan toevoegen plus de metadata die erbij hoort. Je vervolgens ook een document kan wijzigen. En je kan een document verwijderen. En uiteindelijk heb je ook de documentdetails inzien. Hoe gaat dat er nou uitzien? Nou, dat is als volgt. Hier heb je een samenwerking in de samenwerkingsruimte. En het eerste wat er dus bij komt, bijvoorbeeld een van de dingen, is document verwijderen. Nou, dat is vrij simpel. Dat is gewoon hoe we het allemaal kennen. We klikken op het afvalbakje en dan komt er een pop-up naar voren. En dan kun je kiezen of je hem wilt verwijderen of niet. Document toevoegen. Zie je hier, wordt als volgt gedaan. Je kan er kiezen om een bestand toe te voegen. En dan zijn hier alle metadata opties. Bij de vertrouwelijkheid is de optie om of vertrouwelijk of strikt vertrouwelijk toe te voegen. Een beschrijving meegeven van extra informatie, bijvoorbeeld die mogelijk relevant is voor een ketenpartner. En de kenmerk van het systeem of het documentnummer en het documentnummer binnen het systeem. Voor partijen die gebruik maken van andere systemen dan de samenwerkingsruimte die wij aan het ontwikkelen zijn. Die kun je dan opslaan en die komt dan te staan in de lijst. Als je hem wilt wijzigen, je wilt een bestand veranderen of een bepaald metadataveld aanpassen, dan klikken we op het potloodje. Dan zie je hier om te beginnen wat anders is dan de document toevoegen pagina, want het systeem hier is vrijwel hetzelfde. Maar je zal hier zien wie het originele document heeft aangemaakt, de creatiedatum daarvan. Vervolgens zie je daar rechts wie het laatst gewijzigd heeft en wanneer het laatst gewijzigd is. Ook staan op beide pagina's de bestandsformaten van wat kun je nou uploaden. En het is niet mogelijk als je een document aan het wijzigen bent om deze te verwijderen. Er staat hier dan geen kruisje. Je moet echt een vervangend bestand toevoegen. Wil je een nieuwe versie uploaden? Zodat er geen alleen maar metadata bestaat van een document. Nou, als laatste kun je de metadata inzien van een document door simpelweg gewoon op de naam te klikken. En als je daarop klikt, kom je op de pagina. Daar staan alle metadatavelden die beschikbaar zijn om in te zien. En vervolgens ook alle functionaliteit, zoals het downloaden van een document, wijzigen, autorisatie wijzigen en document verwijderen. Zoals je ook ziet in het documentenoverzicht. En dat is wat PNL2 gaat ontwikkelen aan functionaliteit. Dit aanstaand increment in PE18. Als daar vragen over zijn, dan hoor ik het graag. Nee, ik zie geen vragen. Oh. Dus, of het was heel duidelijk. Voor mij was dat in ieder geval wel. Of we begrijpen er helemaal niet
iets van. Dat zeg ik, dat durf ik niet te zeggen. Danilo, maar heb jij weer, hè? Danilo, dat is echt van documenten. Ja. Ik suggereerde het al wel, ja. Ja. Okay. Ja, het is wel leuk dat we eindelijk weer functionaliteit kunnen gaan bouwen die zichtbaar is. Ja. Ik heb toch nog wel een vraag, Nico. Ja? Misschien... ik denk bij dat vertrouwelijkheidsdingetje zou nog wel een i'tje bij moeten. Hè, wat, waarom daar twee niveaus staan? Want kijk, voor ons is het helder waarom je gewoon vertrouwelijk en strikt vertrouwelijk hebt. Omdat, maar dat is natuurlijk wel vrij specifiek voor de samenwerkingsvoorziening. Dus ik zou daar in ieder geval voor de gebruiker iets bij zetten dat hij weet waarom dat zo is. Ik denk dat we dat kunnen zeker doen. Dat is dan, zal dan denk ik op dezelfde manier gebeuren als bij PNL12 als ze een toelichting in zo'n grijs blok neerzetten van wat betekent nou wat. Wel al een eerdere ronde, toen had een mede-UX ook al een opmerking gemaakt om het nog wat duidelijker in beeld te brengen. Dus dan zal ik die opmerking ook zeker meenemen, zodat we dat toelichten. Dank je. Goeie suggestie. Dankjewel, Bas. Yep. Kan mogelijk nog wel langskomen om even te vragen wat er precies in dat stukje moet komen te staan. Nou ja, dat, we weten Bas te vinden. Ik ook al. Ah, oké, top. Ja. Oké, dankjewel. Zijn er verder nog mensen die een vraag hebben of een opmerking? Nou, dan dank ik jullie voor je belangstelling. En ik dank Michiel ook voor de uitleg. En tot ziens en tot sprekens. Tot ziens. Ja, dank jullie wel. Ja. En om 11 uur is er weer een sessie nog van Oostom. Ja, bedankt. Oké, dankjewel. Top.